have it here. Oh, okay. Oh, This is nice. it. Yeah. Yeah, it looks good, I think. De nieuwe roman van de Sloveense schrijfster Pia Prezelje speelt hem al op Skimoes Eeg. De schrijfster reken na het bijwijnen van Meet Me at the Lighthouse fascineren terug het eiland. Skimoes Eeg inspireerde haar en het verlangen om rond te komen naar het eiland wie sterk. Het resultaat een roman oer onwissigends tjen de achtergrond van dunen en de zee. I really wanted it to be I can almost like a mythical island, that it could be anywhere, or it also can just be an imaginary thing. The island just kind of kept coming back. I just couldn't stop thinking about it, and I couldn't stop thinking about the landscape and the emptiness and the way it shifts and the way it moves and the history of it and the way it's constantly changing. I really loved it when I went there immediately, but I didn't think, I need to write about this, or I need to, I think that'd be a bit of a pretentious thing to do because I'm not from there. I don't know the place that well. And I think it'd be a bit much, if I just went there and then the second day it's like, okay, this is mine now. I'm going to write about this. Prezelje kregen van alle kanten help. Van eilanders zelfs, maar ook van Ljouwert City of Literature. Zij is hier een maand geweest. Ze is 1 of 2 weken naar het eiland geweest. Daar zijn we heen gelopen. Vond ze ook heel bijzonder. Watlopend naar een eiland over de bodem van de zee. En daar heeft ze een hele mooie tijd gehad. En ook die tijd echt goed benut om onderzoek te doen. En het is ook heel bijzonder dat je dat terugleest in... want het eerste hoofdstuk is vertaald in het Engels. Dat kon ik lezen. Mijn Sloveens is echt heel beroerd. Het eerste hoofdstuk, je merkt ook gelijk waar je bent op het eiland. Van der Werf komt daar heel erg in voor. En meer plekken op het eiland. Dus je leest het echt terug. Wij hebben haar benaderd omdat zij zelf al aangaf, nadat zij op het festival op Schiermonnikoog stond, dat zij verliefd is geworden op het eiland. Wat ik zei, we hebben contact gehouden en het klikte. Wij hadden een plek en zij wilde graag naar het eiland en wilde hier werken ook aan het boek. Dus het was een hele prettige en logische keuze en een hele fijne uitwisseling. Rutger, who took me to the Barg, and then also recommended Lisa, who's this young farmer about my age, my generation, who is now, I think she has horses and cows there now. And she told me a lot about what it means to be a farmer on the island, because I have a sheep farmer in the book. Nathan, who took me around the island and told me a lot about the natural history, but also the history of it and the way it's, traveled through time. And just many, many people that I really feel like the book is also theirs in a lot of ways, you know, because it's such a... I really wanted it to be like a shared history of the place in a way. I like the fact that people who haven't been then tell me, I really felt like I was there and I felt this emotions and I felt how it must feel to be there. And quite a big responsibility to describe the island in a realistic way. How was that for you? Yeah, well, we'll see, as soon as people who actually live there are able to read it, I think there'll be another experience. Yeah. Because now it's just Slovenes, so we'll see what you guys say about it.